Hallo Leute, heute machen wir eine schöne Wanderung, eine Naturwanderung und wir kommen in Gebiete, wo man normal nicht reinkommt. Nur es ist ein bisschen begrenzt, weil es ist ein bisschen zu nass. Das erste Teil, wo wir laufen, da stand gestern noch das Wasser, ne? Und jetzt ist es Matsch. Und ich habe ein kleines Problem, ich habe nur die Sony, wo ich mit aufnehmen kann. Und nicht meine neue Kamera, die Insta360, weil die zweite Batterie ist noch immer nicht da. Kameras können die liefern, aber Batterien scheinbar nicht. Und daher sind die Aufnahmen ein bisschen mangelhaft. Ich kann da nichts dran machen, weil die Sony war komplett überfordert mit der Situation. Das ist alles matschig und rutschig und man kann nicht ruhig laufen und das schaffte die Sony nicht so ganz. Aber ich wünsche euch viel Spaß mit diesem Video. De komen ook van het Italiaan en dan gingen ze met de lampen en met de haren van de kinderen. Ja, en daar komen ze achter samen met de rode beek. Der Fluthafen ist Teil des Gelänbeek, der in Susteren mündet. Es wurde großenteils gegraben, um die Entwässerung der landwirtschaftlichen Flächen zu verbessern und den Druck der Rodebeek und Gelänbeek zu verringern. Zunächst handelte es sich um einen langen, geraden Bach, der an manchen Stellen sogar gepflastert war. Die Wasserbehörde hat den Bach 1992 neu ausgegraben, um ihm einen natürlichen Charakter zu verleihen, indem ihn durch die Landschaft schlingern ließ. Van een drop en dus er komt allemaal speelwater door en door een betonbodem en tegels in het luid. En op een gegeven moment zoet er de gelijk bij Kump, die Oud-Roosteren, gaat die over de A2 door en over het kanaal door. Dus dat is eigenlijk een beetje een kanaalpunt. Dus op een gegeven moment zoeten ze een beetje van capaciteit voor water op te vangen. En toen hebben ze hier de diek rechts ongeveer laten liggen en hier de diek hebben ze 60 meter hier gelegd. Dus, en je kunt er tussenin, kunt er plaatsen, kunt erbij vrij meanderen. Alleen hoe het kort bij de diek ligt en hoe leidingen door liggen, hebben ze met zo'n stapelsteen gewerkt. Oh ja. Dus kijk, en hier de rest zie je kent het water zelf in de weg zoeken. Dus dat is in principe is het elk jaar is het weer iets anders. Ja. Het verandert niet erg veel, maar ja, dan is wie gisteren ook, het water komt gewoon rechtdoor, nu gaat het via de weg. Ja, en ja, gisteren gaat het gewoon, het gaat rechtdoor. Ja. En ja, de rest doen we wordt die begaasd met Q. Ja, zo het gallewees. Ja, nu is het gaat anders, ik weet precies wat het probeert te zien. En er is ook nog een verbinding met de Gelänbeek, dat kent dus de koeien kennen van Nieuwstad tot die andere twee kennen ze begraven. Oh ja, die wordt dan ja. beschoren. Ja, en dan heb ze aan de andere kant tot aan Oud-Roosteren, dat is weer een andere groep koeien. Ja. Ja. Oh, dat is toch mooi, ja, zo hè? Ja. En normaal is dit een gebied geworden nadat ze het hebben herinricht met ontzettend veel flora en fauna. Ja, alle vogeltjes hebben hier plek, watervogeltjes, maar ook zwaarvogels. Maar ook bloemen, wat allemaal metgevoerd wordt, heeft kans om hier op de kant ook te blijven liggen en te groeien. Maar ja, die koeien hebben alles opgegeten. Ja, we kennen niks meer dat te zien. Het is altijd, ja, met die grazen, ja, ze moeten niet te veel, niet te veel, maar ja, die moeten schweentjes, die kunnen stoel kunnen kragen, dat het een beetje open blijft. En hier is normaal mogen ze hier niet komen. Nee, het is een gesloten gebied hier. Ja.
Is dit gebied van het waterschap of van... Ja, van waterschap. Ik wist dat ja, dat Ja, we doen dat met een Nee. Ja, met een contractant, zeg maar. Dus Die met poortzeen mogen ze dus niet in. Als het open gebied is, dan zijn het klappertjes of zo. Het is wel een stuk wat ze losmaken. Ja, langs de kant kunnen ze in Ja, klappertjes en dan dus- kunnen ze tot de achter lopen, maar je kent ze hier nergens weg, hè, dus ze moesten terug. Het is eigenlijk natuurmonument, je hebt het vorig gezet. En ik laat peurtje, ja, dan kun je nog eens een hoekje, komen ze met de fiets door de mais op. Ja. Ja, daarom is het een beetje stom. Ja. Kijk, en als ze het we hebben het door en dan klopt hier voor de poort, dat zal geen even zeggen. Nee, maar we moeten niet gezellig staan. Nee, maar ja, je moet die lui wat die willen lopen, die komen niet tot de bestaat. Zeker niet met hun lopen, omdat die kuur lopen. Er liggen overal, nu in deze tijd kuifjes. En die kuifjes die liggen dan hier zo tussenin, die zien ze nog niet liggen. En mama koe stuit erachter ergens, maar die hoeft maar één keer te blaren en mama is bieding. En niet mama alleen, hè. Dat Ja, nog meer. Ja. En dan begin met verstanjeuren, dan komen die van de dierenambulance hoor met kalf naar de... Hoe komen die dat halen? Ja. Maar het is eigenlijk, ja, ik zeg van vroeger goed wie de wollen voor. Ja, dan hebben we daar gedrukt. De koe laat het kalf liggen, wat is de wolf de koe? Je denkt, oh, dat is het halen. Dus dan is een kaal terrein en stuit in de stroep, dan ligt het kalf, zeg maar. Ja. En we hebben meldingen gekregen aan het begin, nu is het allemaal minder. We hebben Lui belden, ja, een kalf kapot. Ja, 2 weken nog komt die vrouw tegen. Ik zeg, alles die melding gemaakt, een kapot kalf. Ik zeg, toch loopt er. Ja, maar dan ligt hij in de stroek en dan zit ik het vliegen op en zo gaat. Ja. En we hebben gehad met, de koe stond aan die kant, de kalf aan deze kant. Ja, en die koe die kreeg het kalf niet over. En de Lui, ja, maar dat loopt al dagen en weet wat allemaal. Ja. En ja, ik weet niet hoe lang dat geduurd heeft. En ik zeg met die koe, ga terug, die laat het kalf drinken. En s'avonds komen ze nu weer tegen, ja dat is nog niet, dat weet je maar. En dat leeft net nog en ja jongens, ik zit dump maar weg. Ja, die lopen hier, ik kom in de berg over. En er is een filmpje van Ton Franke, Ja. dat is een Ton Franke vloedgraaf. En zie je dan een koe die loopt de berg over. Een kalf gaat het met, die koe gaat terug. En dan gaat ze weer terug en dan gaat het kalf met. Oké. Ja, dat is Is dat de man met de fiets? Ja. Ja, de man fiets met de dat kan wel. Ja, die kom ik ook even ja. tegen, ja. Het is gewoon films. Ja, goede films. Ja, en in principe, dus we hebben dan 3 beken, de Gelijnbeek, die komt van hier af, de Rooibeek van Schenberg. En die komen zitten bij Mille bijeen. En normaal gesproken gaat het water van de Gelijnbeek eigenlijk door via de Gelijnbeek, dus die ligt hier een beetje weer. Ja, dan gaat hier weer rondom de weg en langs de aard weer op, zeg maar. En het water van de Rooibeek komt op Mille, maar dat loopt dan hier de vloedgraaf in. En dan hebben ze het van Mille een paar kilometer op ze de Rooibeek stuit op de rug. En dan komt water van de Zorfelderbeek van Duitsland af en die voedt de Rooibeek. Oké. Dus wat water en zuster komt niet van Brunsema. Nee. Dat is, en als dan te veel water is, Internationale in de Glijnbeek, wat water. nu staat ligt natuurlijk een beetje gevaarlijk met wateroverlast. Als het te veel water komt, dan gaat de stuur van de Glijnbeek omlaag en dan gaat het de vloedgraaf in. Dus dit is eigenlijk altijd nog een overloopweg. Ja, kom maar. Mooi jongens, hoef niet weg te lopen. Hoef niet weg te lopen, doe ik niks.
Het gebeurt niks. Geen grote robot, dus dat is allemaal nog. Kom maar. Dat is er al. Ja, maar dat was vroeger al niet zo. Ja, we hebben hier achter loopt de grensgraaf. Dat hoort vroeger de grens, zoals er nu staat. En dan ligt net een hoest, ligt een beetje leeg. Met de oprit en met de kelder. Dus het water in de kelder. En het gans houdt door. Het natuurgebied dat moet eigenlijk hier langs en hier de vlootgraaf in. Ja, omdat de vlootgraaf 3 dagen hoog heeft gestaan, dan zit die druksapklep toe. En je kent het water niet bij. Dus we hebben hier die pomp gezet om het water erover te pompen. Ja. Ja, dan moest je eigenlijk net zo instellen dat het water wat bij komt, dat er dat erover komt. En ja, dat zou er eigenlijk moeten bij, maar Ja, wie? ja, nee, maar eerder als ze Hansen, de belden ze op, de kosten zelf het regelen. Ja. En die houden een meijer, die lepen vuur op met een meijer. En die houden ze een meijer met een balkje in het teluut. En die eventueel kan dat teluut meijer, smeert het gras toe door de bergen op. Ja, nu komen ze, geen kas. Ja, dan komen ze met rukmeijers. Ja, dan kennen ze niks met het water. En Vroeger al moeras. Wou ik zeggen, dit is niet slag. Dat we nu wat het geboel ik hoe net gestart zijn, hoe vroeger een hoes en hebben dat hoes in die bosjes, waar altijd moeras stond, altijd water. ja, die is mee, hoor. Ja, en die is ook, ja. Ja, maar ja, nu is het weer vooral. Ja. Ja, hier hebben ze toen extra een beetje een poel gemaakt. Dus dat wordt even gedood en dan gaat het door de vloed in. Dat is de grote bedoeling voor stilstaand water, dat er weer andere weersjes zitten te gaan. En als de huis zit op de rode berghuis op kamp. En als hoog water geweest hoor, dan kost die 30 auto bijna goed worden. En dan houden we opgeruimd. Dan heb je die stroming. Die komen dan afgedreven, dat drift dan altijd die in de hoek. Ja. Dus, Wordt het wel eens gecontroleerd, de waterkwaliteit? Wordt het wel eens gecontroleerd ja, op... dat wel. Ja, ik bedoel, als deren zich dan met voor, zal ik zeggen, zich met drinken. Ja. En zelfs nu hier zo aan de randje, het zo hoog het water. Ja, hier kan je doen. Nou, het zeg het juist hier zo. Ja, dat is ook een natuurlijke Gisteren film. ook, daarom 7 uur nog, dus. Ja? Dan wordt ook in één keer gezongen. Ja. Ja, dat zal ook bestaan. Ja. Dus, Ja, als je maar aan de weg vindt, dan kijk je zo. ja.
is geslagen door het water. Ja. Er zitten schapen weg. Ja, Waterstukjes vallen er weg. die op een gegeven moment speuren. Ja, nu gaat het zo, maar nu ziet het zo goed gebeuren dat het toch eigenlijk doorgegaan is. Die graasklap ligt. Door aan de struik en gezien hoe het zo donkerder is. Ja, dat is heeft het water gelopen. Ja. Je wilt hier over dat stuk heen. Ja, ik zeg je niet. Daaronder in de saluutjes in een zaag. Dat zijn Ja. van een nieuwe kleur gezien. Hier is het net doorgegangen. En daar in de struik langs de kant zijn ze Ja. opstaan. Ja, en hier is het weggeslagen. Ja, dat zijn stukken die gaan door, maar die zijn daar ook hebben die steen liggen. Ja. Zo dan die op een gegeven moment wegspeuren. Want hoe is het nou? Wat is dat? Dat is het gebouw hoe je zit op de Ja, opstap. dat hebben we een beetje die oriëntatie. Dit zal hier, als we nu erin een goede meter denk ik. Dus dat vult wel weer met. Maar ja, het is elke keer dat hoog water komt, is een slibberafzetting. Ja. En dan hebben we de Veurenbrug, dat komen dadelijk. Ja, daar hebben we een paar jaar terug, ik weet niet hoeveel toen, slip omhoed moeten halen. Want de liep ze zongen door en op een gegeven moment moest hij gaan bukken. Ja. Dus dan tussen over het hele traject van Zitter tot Oud-Roosteren, overal zit zich slippen. Ja. Als het ene nummer die Ja. Ik ben wel net van de natuurmonumenten aan. Ik heb de bleekkenner aangehaald. En dat is leuk, we vliegen dan met de regenvlieg. Dat kost een kenner. Dat is 20 geleden. Maar dan kunnen ze zelf ook allerlei dingen in de natuur gewoon kijken. Ja, Daar is het punt. Daar mogen ze dus lopen van natuurlijk. maar als je die voor kunstmiddelen En dan loopt ze dus dan loopt ze door naar de beek. Ja, dat weet ik. En die misschien doorgedacht. Ja, hier links, dat perceel, dat door groeit op akker. En op een gegeven moment hebben ze er te liggen. Ja, dat is dan elk jaar zus wat zich dat ontwikkelen, ja, met bergen. Wat dan eerst opkomen en ja, op een gegeven moment, elk jaar is het anders daar. Wietplanten, alles. Alles komen op. Ja, we ook. Ik dacht al wat droging maar. Ja, nee, nu weet ik niet, maar het is wel eens geweest. Nou, als dat zus wat op het 10 jaar, ongelooflijk wie dat verandert daar. En dan... Zitten ook wilde varkens, dus als je hier werkelijk zeer voorzichtig, want Weet je wat me wel hier opvalt? Als ik nu door het Jarrestraatje loop, of door op topschool overal aan, of egal hoe, overal in de bossen vind ik dat door de natuur heel veel boom ideaal. Ja, weet ik. Maar als ik dan hier kijk, dan denk ik van hier is het nog een beetje georganiseerd. Het wordt nog met water metgevoerd, hè? Ja, maar wat als hier ik in sommige Ja, maar het bosjes is zit, dan gestaan denk ik... van vroeger hoe van het veel esje, ja, die hebben die ziekten in. Ja, maar ik vraag me dan af, hol door het uit dat die andere bomen ook lucht krijgen. Ja, want op een gegeven moment, ja, zag het ook trouwens die populieren eruit en dan ligt dat allemaal kaal en hoe weet je dat? En gooit en dalen.
door de oevers kan je hier al zien de afzettingen van de zand en de slip. En daarachter tussen dan ook afzettingen van zand en slip. Met het gevolg, er bleef ook weer langer water staan. En doordat het water daar bleef staan, er zit ook van alles in, van zaadjes, nummer op. Er is er een hele mooie bloemenweide en Wat het net goeie weer erbij. warm, Ja, zeg maar, de kruis ook een heel andere vorm Ja. in de bek, ja. de bek verandert ieder jaar. Dan is er weer een hap troe en hier weer een stuk Stuk afgezakt. ja. Ja. Grote bonte spechel had zich geroepen. Dit stuk. Vandaag. Oh ja. En de voor zand en opgeplast hebben. Ja, maar dat zegt mijn man. Mijn man zegt wel En dan altijd. heeft dat niet. Dat moet je niet hebben. Dus je moet niet laten. Nee, dat ja. Ja, dat zei mijn man ook altijd. Pluk elk jaar 5 tot 6 kilogram white shuttle. Elk jaar. Ja, maar Lekker zo. Beetje suiker. Ja, dan gaan we hier de wat gaat doen. Ja, ja. Dat gaat goed. Ja, was wel leuk. Nee, maar dan is dat zo. Ja, dan is dat geweest inderdaad. Ja, maar dit is een prachtig wijntje. Dit is allemaal hier van de brug afgenomen. Allemaal? Ja. In de loop Dus van dat de is jaren. Nee, Die dat zijn is ermee bezig geworden. Oh ja, toen hebben ze door rechterdieges blijven liggen. Dan opgehuigd, maar dat is ook al weg. Nee, maar dus doen ze tegels voelen doorhalen. Ja, maar dan zeggen ze de rechts of die blijven liggen, maar daar is er toch ook niks meer van eigenlijk? Nee, ja, ligt niet. Nee, dat is allemaal aangesleept. Ja, dat bedoel ik. Dus aan die hebben ze 60 meter hier gelegd. Ja, dan hebben ze dat gemeanderd, ook die steen erin gelegd. Dat is zo niet meer, maar kijk, dat speelt dat door over net over daar. Ligt dat pool achter. Ja. Kijk, en hier zit de oogsteen onder. En, en hier laat er om de zoveel jaren zijn sliptroet aan. Want die zegt, er loopt zo de brug door en op een gegeven moment moest hij bukken. Oh, En dat dat steun slip duwt dat er allemaal op en dan zit ze met die spoorbruggen. Ja. Dat is die spoorbrug te zeggen over water. Maar dan moest het één keer, dat kans en zit er af. Ja, dat zie je hier hoe die steen. Overal liggen nog slip. Elke keer kunt je het hier. Nou ja, water zoekt zich in de weg. Ja. En dan hebben ze een zitter, dan bovenstrooms geleden. En daar hebben ze in de berg gewerkt. Dus dan doen ze sowieso dat niet aan zo'n jacht ging, zeg maar. En onderklonje met de grond. Dit is dat peitje wat ik bedoelde, waar ze dan in kunt lopen en daarachter
richting Nieuwstad, richting Mille, langs de vloedgraaf. De hoogwater niet begaanbaar. Nee, dan moesten daar onder het spoor door. En dat tunneltje, dat is dat Zuidonger Ja, maar ja, dat is ook maar niet zo lopen. Dat kan ze nu niet doen. Nee, ja, de gemeente willen ze, wie ze toen die, wat, ja, ik hou dat nu met dat water, wat ze zien met die oude spoorbrug hoor. Ja, die veel kleiner als die wat nu is. Dus ja, dan hoor dat nu al een paar keer mis geweest. Dan hoor dat tegen die brug aan en hoor dat toch richting Nieuwstad bij spreken gegaan. En ja, de gemeente wil toen met die nieuwe spoorbrug willen die een voetpad onder de brug. Dus ze hebben daar een wandje gemaakt en daar nog plexiglasplaten bovenop. En ja, nu hebben ze zo druk dat het pad, dat het terug loopt. Ja, dan willen ze weer terug naar het waterschap door. Ja, dat is het waterschap, de gemeente wil dat. Dus die moeten dat altijd zuiver maken. En dan hebben ze het zuiver gemaakt en dan kun je weer een nieuwe. En die druk hoor, ik denk, wat zijn dat toch voor slecht? Hoor, even jeugd, die proberen die plexiglasplaten kapot te houden, zeg maar. Ja, dat is ook leuk. En hier dit stukje, dit is van een particulier. En dat is weer van het waterschap. Dus er is wel een overeenstemming geweest dat die kuur kennen van hier uit. Eigenlijk door de stroop naar de Glijnberg. Pas erop, pizza. En dan kennen ze gaan tot dan het spoorrotje ongeveer. Ja. Dat is toch fijn? Ja. Kijk, ja, en dit is de linkse diek, zeg maar. Dit is een ware plaats hoe achter de bosjes, dus rechts van de diek ook nog de oude bos. Nou ja, zo heb ik dus gewoon de diek doorheen gelegd. Ja, dan hebben ze gewoon meer capaciteit daar. En dat is, ja, die vloedgraaf is van zit tot Roosterwal en eigenlijk traject is eigenlijk alles erin dat ze hier alle ideeën nou Dus hier alleen een beetje vestig en zo'n tegen hebben we bier moeten voeren. Dat horen natuurlijk ook ene pratsch. En allebei deug. dus die PS kennen eigenlijk en helemaal tot Nieuwstad, zeg maar, door langs de Glijnberg. Dus die kent zo niet toegankelijk. Standaard operatie, dus Ik weet niet wie veel elkaar die hebben het traject. Ja, en de pluk weten, voor de mensen kennen ze het plukken, maar ja, mensen willen het tegen afgebroken. Dat zie je toen die spoorverbinding al willen maken vanuit Ja. Dus dan komen hier in een lus en hier ongeveer Hier de lust naar een aansluiting op het spoor. En in de hoek daar tegen de weg aan, de boer wat ook hier die kuur lopen, die is al 18 jaar weg. Oh, die boerderie wordt omdat ze willen uitbreiden. Ja. Die horen vroeger van Steenhoek moeten vertrekken voor de DSM. Toen. Toen zijn ze hier terechtgekomen. En hier zijn ze 18 jaar geleden al vertrokken. Omdat ze gingen uitbreiden. En nu is dan de hoop poppenkast met dat Scherrebos. En ze willen de weg gaan zo omleggen tot die tegen de Glijnberg aan.
nu gebruik maken, de vergunningen worden allemaal aangevraagd. Ja, en nu, de provincie heeft nog 50 miljoen aan de kant liggen van zo het nodig zijn, kunnen ze dat nog dan besteden. Wat hebben ze hier gespoord? Die kregen die rotzooi binnen en dan wordt kapot gespoten. Voor het vuil? Dat die insecten genoemd